De cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Termen Beauty Leeuwarikhoeve. Nu te zien in het Fries Museum Magie is Magic. Klassiek versus hedendaags surrealisme. Bekijk ook het filmprogramma in Filmhuis Leeuwarden. Meer informatie op friesmuseum.nl. De gezelligheid en sfeer tijdens de kerstmarkt en de Alpen in de theatertuin in Ries. Kom ik op 10, 11 of 12 december. Een uniek en onvergetelijk evenement met bijzondere creamen. Mijn kleien, krisdecorages, kunst, wienen en bennenpresentjes. En ken je ook een niertje van traditionele gerechten en streekproducten. Sjog op theatertuin.nl. Het NNO trakteert u op de 4 mooiste kantates uit het Weihnachtsoratorium van Bach. 16 december Groningen, 17 december Drachten. Ga voor kaarten naar nno.nu. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Termen Beauty Leeuwarikhoeve.